verschrikkelijk. Het ziet er net uit, alles is in één klap vol. Een dag nadat dorpshuis de Zuidervinnen in Sewaard uitbaande, is de skeer on het paan enorm. Ook van de bekende jeugd zoals het Piepke, boppen in het gebouw, is niet meer oer. Voor het bestuur van het moetingsplak is het een bizarre situatie. Dat is echt apart. We hadden een man te Jannes heeft maar hier nog zitten te vergaderen. Al je naar je plan heen, voor wat we nog moeten doen en hoe we het verbeteren doen. En de volgende maand is opeens in één klap alles vol. Dus dat is net te beschrijven. Het is gewoon in en interesse dat het nou al in het trok in kan. Dat is, en Piepke natuurlijk, hoeveel herinneringen is er wel net op die zolder. Iedereen kan het Piepke in omkrieten, dus het is gewoon dramatisch. Intussen is er een crowdfundingsactie opzet om het Piepke vooruit te helpen. Maar ook in het Dwarpse woord vond het 10-jarige Jurre het tijd voor actie. Lege statiegeld-flessen van de Zuidervinnen. En hoe best op dit idee kwam? Nou, ik voetbal jezelf en ik wil graag de Zuidervinnen helpen. Hoeveel hast al verzameld dat nota? Ik hou niet een krode vol. En hier ben ik nog een peer. Ik zal eerst voor, ik doe eerst het hele dorp. En een stukje hoeveel ik ha. Liek als Jurre willen ook de vriendings dat het dorpshuis en het Piepke zo gauw als mogelijk een terugstartmeidje kennen. In november hier we Gaatse Bosma staan. En verder ook nog wat leuke artiesten zoals Jesser en Henk Bijngaard. Ja, we willen eigenlijk het net als is. We willen eigenlijk verder gaan, want we willen het Piepke hier staan gewoon levend houden. Dus we willen zien dat we een tijdelijke oplossing kunnen vinden. Dus aan een andere locaties even te denken. Maar dat maar wel nog een begin hoe we dat hier doen. Het is gewoon heel rot voor iedereen. En we willen gewoon weer verder. We willen vooruit en we willen zo snel mogelijk weer los. Is maar de jist erachter is redelijk intact nog. En we gaan gewoon weer opbouwen. En hopelijk in een nieuwe ben we er weer. Naar de oorzaak van de brand wordt nog onderzoek dienen. Daar is een speciaal team mee aan de gang.